Ladies and gentlemen, you are now boarding Frontamisa Airlines. Say Patrick, het zijn sas. Sorry man, squad, wat einer is een big duck man. Ons zit aan first class, aya, schuif. Oh, maak plega, ons sponsor zeer zo geen is kach, aya. Hulle toerik ene sout, aya. Was jullie niet hele blaaien nie, aya? Ons zo'n water, my bro, ouwe. Zit net sunlight in die lucht en dan zeggen was. Stunk nice. Oh, nee, dit is recht of vast. Geluisterd ook op pijpsling uit de lucht uit, aya. Hier. 12 sleepless hours later. Oh, ay, ik kan mijn motor gebongen, aya. Oei, de grote pas, aya. Ja, ik moest uit de bieren drinken, die. Bij toilet. Moest op zijn of een bij, moest gewoon van drank, aya. Nou, wat is die man toilet, die, aya. Dus meneer Kanay na Yap. Wagwan, sister. Ik zoek die toilet, man, als die dier. Woon, nee. Oh, de garant zo balans. Wat van customer service? Etrigyo nay. Wagwan meneer. Zelfde Yap. Nou je maar stil om te komen Yap. Nee, hij is op lunch. Hoi meneer, aan bevo. Hij is no customer service, hij wil.